gewoon rustig en verstandig en voornamelijk kalm. Kom naar huis of naar ons werk. Kom eens en even. als jij een dwingende reden heeft om buiten te komen, blijf best binnen. Rustig blijven, hè. We raden aan om Niet laten provoceren, rustig blijven. Alles is naar go. Je gaat er dan vanzelf wel weg. Oké? We willen geen zier. Wij raden aan om zijn minst 2 armlengte afstand te bewaren en elkaar niet aan te raken. Deze regel is 48 uur van toepassing. Hou afstand, blijf rustig en kalm. Deze maatregel is 48 uur van werking. Wij raden aan om naar huis of uw werk te gaan en wie geen dwingende reden heeft, blijft best binnen. Deze maatregel is 48 uur van werking. Wij raden ook aan om minstens 2 armlengte afstand te houden van elkaar. Raak elkaar het eigen belang niet aan. Deze maatregel is 48 uur van werking. We gaan gewoon door, keer naar huis of al naar uw werk. Blijf best binnen en wij raden aan om 2 armlengtes afstand te houden van elkaar. En elkaar zeker niet aan te raken. Geen paniek, blijf ook rustig en kalm en ga bij deze richting huis of werk. Wie 2 dwingende reden heeft, blijft best binnen. Deze maatregel, zoals gezegd, is 48 uur van werking. Wij raden aan om naar huis of uw werk te gaan en wie geen dwingende reden heeft, blijft best binnen. Deze maatregel... Dit is een voicemail van Lex Vaas. Spreek uw boodschap in na de piep. Wij raden ook aan om... Heel lief, zeg, ik ben het, hè. Ik raak er niet, dat is hier allemaal afgesloten. Ik ga terug naar kantoor, hè. Goed, kus, tot snel. Da-da-da-da-da.